Voor de een jeugdsentiment en voor de oor een jeugdtrauma, de Toske-doktersbus. Ria van der Meer behandelt hier haar patiënten omdat haar tijdelijke onderkomen opknapt is. Wat viel er van in zo'n bus? Helemaal geen probleem met mij. Nee, de meesten die zitten er genoeg voor. Dus er moet een oplossing komen dat het nou tijdelijk even samen is. Helemaal niet erg. Naast de bus werd er hutwerk in een leegstaand bedrijfsgebouw. Ik moet zeggen, ze staan hele grote mensen voor mijn kleer. Het schilderwerk is redelijk snel klaar, maar ik man van de assistenten zelf, vrienden, heiten, iedereen die ze ons helpen. Dus, Die had natuurlijk zijn eigen planning en dergelijke. Maar goed, de tandarts ik ben klant bij de tandarts en die vregen mij van, kun je me helpen? Maar natuurlijk al in kwats tijdsbestek gebeuren. Die had eigenlijk zijn eigen werk, dus reguliere werk gaan we steeds maar wat opschout. Op 1 november moet het klaar wezen. Toske-dokter Hovinga zit tijdelijk aan de badlaan en Toske-dokter Dijkstra is mijn zwangerschapsverlof. Haar patiënten worden opvangen op Harkema. Het conciergegebouw is overnieuw waarschijnlijk weer opknapt. Hoe de vraag is of Toske-dokter Ria van der Meer dan weer omkomt. Ik heb sowieso wel wat ruimte nodig, omdat ik een protte mijn preventieassistenten werkje, die ik benen zou voorbereiden op eventuele behandelingen. Wat wenssessies en met name angstige benen, angstige volwassene patiënten. En dan moet je net alles te krap op elkaar hebben. Ik weet natuurlijk nog net hoe de eigenaar van het gebouw alles weer opbouwen gaat. Dus daar hing het wel een heel protte van af.